ijspakketje gemaakt. Gaat hartstikke goed. Niks aan het handje. De zon schijnt. Het waait een beetje. De auto rijdt heerlijk. Ja, prima. Nog 3 kwartieren ben ik in Spanje. De auto is af en toe een beetje aan het stotteren, zo aan het inhouden. Ik zit gelijk te denken, is het iets met brandstof of zo? Want toen ik de auto kocht, toen had hij een tijdje stilgestaan en misschien is het nu vieze oude brandstof die niet lekker verbrand wordt, of is er iets met de filter die een beetje verstopt zit of zo. Ik weet het niet. Even kijken. Oké, ik ga eens even onder de motorkap kijken. En anders dan kijken of bij het benzinestation of er een brandstofadditief is of zo. Maar het kan ook het filter zijn of van alles eigenlijk. Er biedt me daar een man een pak kersen. Nou ja, schoon is anders. Oh, er komen ook beesten uit. Er gaat wel lucht doorheen. Er zijn wel een paar beesten uitgekomen. Nee, weet ik niet zo goed waar de brandstoffilter zit. Oké, ik ga gewoon even kijken of ze een brandstofreiniger hebben in het tankstation. En dan stop ik die erin. Nou, ik heb het gevonden. Limpeza injetores de gasoline. Limpeza is schoonmaak. Dus dat is goed, ik stop het er even in. Half potje, want er staat een heel potje op 50, 60 liter. En wij hebben natuurlijk maar 30 liter of 35 liter. Het kinderslot of zo. En die man van de tankstation heeft me ook uitgelegd waar een auto-onderdelen plek is. Ze halen nog even een nieuwe luchtfilter. Ik bedoel, dat is het minste wat ik kan doen. Het is hier 6 minuutjes vandaan, die autowinkel. En dat is wel weer het voordeel van Fiat Panda. In vergelijking met een Lada Niva of zo. Is dat de Fiat Panda, die onderdelen zijn wel gewoon gangbaar. Hopelijk, hè. Nu hoop ik dat het er ook ligt. Zullen we zien? Ik had die luchtfilter wel bekeken. En ik zag ook wel dat hij goor was. Maar ja, weet ik veel. Ik schatte het niet zo belangrijk. Maar ja, toen er net allemaal dode beesten uitvielen, dan denk je wel van nou, het is 12:30. Oh mijn god, gaan ze natuurlijk weer lunchen. Ik zie iedereen al bij hun lunchplekje zitten. Nou, hij is natuurlijk dicht. Deze doet gewoon lunch van 12 tot 2. Dus nu 12:30. Ik had gehoopt net op tijd te zijn. Ik ga even kijken of er nog een ander in de buurt zit. En anders rijd ik gewoon even door naar een andere. Hopen dat hij dat haalt. Uma pergunta, vocês fecham a hora do almoço? E depois quando é que abrem? Às 2 só. Ok, eu estou à procura de filtro para o Fiat Panda, estou de viagem e está-me a dar euro. Preciso de filtro novo. É Fiat Panda, queres uma matrícula? Que? Está a encontrar ou não?
tens? Então, já não vou chegar a ter... meio-dia, estão a fechar agora, é isso? É, então às 2. Estou lá. Oké, até já, obrigada. Oké, nou, ze gaan dus dicht voor lunch. Dus ik kan er pas om 2 uur terecht. Maar misschien moet ik zelf ook maar even gaan lunchen dan. En hij zegt, ik leg het klaar boven op de toonbank. Kom maar halen. Dus ik ben benieuwd. Een leuk dorpje hier. Zo heel schattig. En er kwam me net ook al een man bij de tankstation, wou me ook al kersen verkopen. In doosjes, zo lief. Ken je die grap dat ik vergat de motorkap dicht te doen? Ik heb het alweer vergeten. Echt. Dat komt omdat ik dan denk van, oh, ik doe hem even dicht en dan doe ik het zo wel echt. Maar dan vergeet ik het. Het is net als schroeven vergeten aan te draaien. Het is gewoon, je moet het gelijk doen. Anders dan vergeet je. Dat zegt Anibal ook. Ik ben even van de weg afgegaan, van de snelweg af. Gewoon even lekker tussendoor naar die autowinkel. Want ja, waarom zou ik via de snelweg gaan? Ik heb alle tijd. En zie ik ook nog eens wat in plaats van alleen maar snelweg. Leuk toch? Kijk hoe mooi het hier is. Hij gaat lekker langzaam. 50. Even schakelen. Zo, beter. Het is een soort van vals plat. Met hele mooie stenen. Ik heb natuurlijk weer een autowinkel uitgekozen die op de hoogste berg van Portugal ligt. Hij heeft nog geen één keer weer gehaperd sinds die additief. Maar ja, dat zegt nog niks. Beter maar even de luchtfilter verwisselen. Net toen ik keihard ergens een straatje de berg op moest, toen deed hij het wel weer. Dus het kan zijn dat hij niet genoeg lucht krijgt. En daar gaan we nu wat aan doen. Dus. Nu ik toch bij een autowinkel ben, ga ik even kijken of ik de benzinefilter kan vinden. Of die misschien ook vervangen moet worden. Klein, mini filtertje. Nou, die neem ik ook maar mee. Zitten we wachten totdat ze terugkomen van lunch. Ja. Oor. Zo, quick fix. Prullenbak. Estamos a fazer test drive. É. E claro que ele agora não faz nada. O carro agora porta-se muito bem. É estar aqui com um mecânico ao lado. É. Ele só se mete com meninas. Agora, melhor aqui do que estar no meio da estrada, não é? Estás a ver? Aqueles cristos. Estes buraquinhos. Yeah. São tão fininhos, basta ter lá uma impureza assim, Yeah. muito pequenas e o carro vai começar bom a É. Isto era de tirar o carburador fora, lavá-lo, perde-se aqui uma tarde. Ja. E assim. Ainda se podia. E ver a vela, basta só ver uma e já se... Não, eu já vejo outra. Ah, Às vezes é considerada corrente de alta tensão, mas não há nenhum partido. Estás a ver? Já tem uma vela de cada nação.
Ah, tem marcas diferentes. É, mas não pode, tem que ser todas iguais. Ah, ok. É 2 polos Ja, e este é de eu só conheço este. Bougies van elke soort met 2-polig, 1-polig, dat is niet zo heel handig. Die gaan we even vervangen, die bougies. Hij doet even de brandstoffilter en dan kunnen we gaan. Eu já mudei o filtro, mas é ao lado da Niva. Ele é tudo em metal. Ah, sim, esses é tudo em chapa. É. E podemos ver se ele estava... Olha, até está bonito, não é? Tá, não dá para ver assim muito bem, mas Mas parece que está sujo. estava Vou montado ao contrário. A sério? Sim, mas não há problemas nenhum. Eu tenho sentido uma setazinha que é esta. Yeah. E a Aqui para a frente, direção... sim. Yeah. O combustível vem para aqui e ficar. Estes tubos aqui. Furou? Não, está assim meio, olha, vês? Eu vou mudá-lo. Isto aqui é perigoso porque anda aqui gasolina. Yeah, e depois e aqui pode... há corrente. Yeah. E é preferível mudar o. Também não é nada demais. Eu trouxe o extintor de chamas. Ah, sim. E aqui, olha, Yeah, isto, está olha, mesmo olha. assim. Yeah. Oh, muito bem gekiest, ja. Dit is de oude benzinefilter. Het is toch wel echt zwart. Dat zag ik helemaal niet toen hij erin zat, maar nu is de drap zeg maar achtergebleven. 1, 3, 4, 2, 1, 3, 4, 2. Está sempre assim. A roda sempre. É. E às vezes isto aqui, se é uma ignição transtorizada, esses rotores aqui também se estragam. Não é o caso deste. Este até está mais ou menos bom. O combustível, a caixa, é em metal. É em metal? É. Pois é tal coisa, queria forros. Estou aqui a limpar aqui esses contactozinhos só. Ja. Às vezes apanho o verdete. E esta placa também se estraga muito. É uma placa, isto é uma parte eletrónica, Ok, ja. que é o que gera a corrente. Gera a corrente. Sim, é o que faz Aqui este? sim, Sim. transformar a corrente de contínua para corrente alterna. Toma conta da oficina que eu vou para a Holanda. Ele vem comigo para a Holanda. Vamos os dois para a Holanda. Já temos aqui o bom nas cobras. E assim é como é. O buraco é lá fundo. O buraco é como é lá para baixo. Não. Se arrosca num caso é uma com a outra, mói e depois. Ja, é mesmo no motor, então já depois não... é preciso. Eu por acaso tenho aí roscas postiças que dá para passar chamamos nós de um macho para abrir eu rosca. conheço, Depois mas depois entram entra coisas limalha para lá para dentro. É complicado. Não é? E não queremos que isso aconteça. Isto aqui também não é muito perto, é só um bocadinho. Yeah. Ele vai gostar, o carrinho. Ah, sim, mas Das de linhas velas novas. Isso é É ótimo. uma corrente mais limpa. É. Isto para trabalhar. Autoestrada ou pela nacional? Autoestrada. Aqui é mistura. Aqui Pois. é gasolina. E esse é o... Este é o rolantinho. Desculpa. O rolantinho. A parte se rolar muito, olha. Ah, ok. Yeah. Ah, quando... Pois. Sim. Isto também já está. Está velho. Mas o que é que esse tubo vai fazer ali? É os vapores do óleo. Aqui anda o óleo e vai entrar para a admissão. Ele trabalha igual sem o tubo, mas respingava tudo com óleo. É, não pensei nesse. Ok, então agora é pagar e continuar a viagem, não é? Só experimentar, está tudo bem.
estão gripados. Sim. E a ventoinha a rodar. E não dá para pôr óleo? Ela até está colada. Isto não é bom. Ok, está colada o quê? Olha, olha aqui. Olha, olha. Já não mexe? Olha, estás a ver? Oh. Está gripado, olha. Olha. Está mesmo. E é por isso que faz barulho. E se isto aqui se prender no caminho, Aquece Ficas o carro enrascada todo. logo. ó. Ai. Pois está mesmo. E não estava. Aconteceu agora. Não, mas ela está a trabalhar. Só que isto está forçada. É, Olha, ok. estás a ver? Por isso é que está a fazer o barulho. Pode entrar em curto-circuito e queimar-te a cabelagem, arder-te a cabelagem. Ah, é? É. Podia estar ao caso de meter-te na viagem e colar a ventoinha e então aí é que ficas enrascada mesmo. É. Olha, foi bom que aconteceu agora então. Sim. Assim. Isto é assim, isto tem um veio de apoio, aqui tem um motor Yeah. e aqui tem uns casquilhos em bronze, deste Yeah. lado e deste, que eu tive que tirar a ventoinha, deste aqui. Ok. Está a ver aqui Yeah. a ferrugem, olha. Yeah. E meti-lhe aqui um bocadinho de óleo, o spray, chamamos de spray da ferrugem, Yeah. e aqui abri-lhe um buraquinho e meti-o cá dentro. Pronto. Uma manutenção. Em vez É. de comprar novo, Sim, é. Não, mas ótimo. o problema é que a questão é, novo, haverá, só que isto não há aqui, nem pensar. Pois, Isto pois. tinha que se mandar vir. Yeah. Tira a sucata, corremos Yeah. do risco de não haver e de estar pior do que este. Pelo menos assim, olha, Pois, isso também pelo menos assim já fica, tão bom. está porreiro. Dus om het door te meten heeft hij hier ingestopt naar de multimeter en dan naar de andere kant en dan checken. Nou, het is ondertussen al 5:30. Ik ben hier om 2 uur ongeveer gekomen. Desculpa, estou a ocupar o dia todo, é mesmo? Não faz mal. Tá, Por isso aqui esse está bom. ficou bom. Isto foi quando entrou em esforço, deve ter um fusível queimado. Over 1 kilometer ben ik in Spanje. Daar is de grensovergang. Kijken of we moeten stoppen. Wat? Zijn de grenzen alweer open of zo? Ga gewoon doorrijden. Naar Portugal binnen ook. Niks aan het handje. Volgens mij ben ik nu in Spanje. Ja, daar. Yo. Nou, dat was dan weer heel gemakkelijk. Ik heb mijn coronatest doen en alles. Nou ja. Nou, ik kreeg net het berichtje van een vriendin van mijn moeder. En die is van Nederland naar Portugal aan het rijden. En die is hier vlak over de grens van Spanje. Zit ze in een leuk hotelletje. Dus ik denk dat ik gewoon daarheen rijd. En dan kan ik nog gezellig met haar een drankje doen. Dus daar ben ik dan over een uurtje. Yes, ik ben aangekomen eindelijk. Net bij de zonsondergang. Zwembadje. Het is nu 9:30. En lekker even wat snoepen. En een biertje van Jacqueline. Ga zo proosten. En dan heb ik het gehaald de eerste dag. Ik ben een uurtje over de grens gekomen in Spanje. Maar goed. Heel veel gefixt aan de auto. Oh, daar staat hij. Kijk. Hallo. Morgen weer een dag. Proost! Proost. Bon dia. Het is de volgende ochtend. En hij heeft wat koelvloeistof verloren. Klein beetje. Even bijvullen. Dus dat moet ik onderweg even in de gaten houden. Nee, eigenlijk is hij nu goed. Maar ik doe er wel een beetje bij. God. Dat zei die meneer van de garage ook. Deze auto die consumt heel veel olie. Ik vul nog even mijn bidon met gewoon water hier, dat ik genoeg koelvloeistof heb. Ja, zou ik wel doen, ja. Rij veilig. Stop niet voor Spanjaarden onderweg. Ik hoop maar niet dat het zo godganse heet wordt daar boven in Spanje. Daar heb ik zo hekel aan. Goeie reis. Dankjewel, jij ook hè. Ciao. En als er problemen zijn, moet je maar rennen. Ja. Plezier. Ciao. Beetje eenzame rit. Ja, thanks. Ciao. Jezus.
Die top, jongen. Haha. Op naar Bordeaux. 7 uur rijden. Dus daar zal ik wel 10 uur over doen. En we gaan zien waar ik kom. En nu ging ik hem net starten. Ging alles goed, maar toen wou ik wegrijden. Maar hij stond een beetje hoog afgesteld. Dus nu ging hij snel. Nu is hij dat niet meer volgens mij hoog afgesteld. Dus nu wou ik net starten en ik wou wegrijden. En dan slaat hij af en dan wil hij niet meer pakken. Ik heb de choke uit. Drama's. Oh, waarom wil hij nou niet starten? Shitties. Ik weet zeker dat het komt dat hij die carburateur heeft afgesteld. Even kijken of ik een beetje makkelijk bij die carburateur kom.